Ja, hij zie. Ik ben een pitje zo dood. Ik ben zo groot. Ik ben zo groot. Ja. Pitje dood met campy. Tel me naar mijn linkie. Tel de ding op welkom. Tel we dan maar renkie. Want we aan de winkie. One stick in our jinky. Man, they wanna jinky. Alle willen jinky. Simpel in besissie. Wanna zit in de missie. Foxy mijn missie. Draaien nog in de missie. Dit is pitje de dood. Maak me rood. Maak me dood. Wij zijn pitje dood. En dat ze leren. Dat maar mogen leren. En wie ga je maar toch maar leren? Wie is mijn zusje? Nee, mijn zusje. Wie is allemaal lusten? Wie is allemaal lusten? Maar ik ben ook rustig. Want ik ben rustig. Ja. Wie is toch je zusje? Roodkapje is het. Ja. Roodkapje grapje, het is toch geen grapje. Met pitje de dood maken samen een film. Het is geen grapje, het is geen napje. En draag roodkapje, een torenrode kap aan. Derde baan en bam bam, en derde rijen aan. En kijk er nog maar aan, mijn oren kijk je aan. Zeden waar ik weet het, morgen en je weet het. Sta eigenlijk morgen bereid. Roodkapje rood. Het bloed is wel groot en eet adem en rood is de appel. Zij hebben adem en eden, adem of eden. God kapje dan eden, derde staat het derde. Ze maken mensen deed en het pitje dood. Een rode kapje en film maken en dat je maar je makers. En wij zijn de makers en wij maken films, want wij zijn de makers. Zo wij gaan de daders en morgen nog wat praten. En dat jij morgen praten. Ik laat het door de plaats zien op voor de YouTube. Maar je staat YouTube. Morgen ben ik moe. Wanneer heb je doe? Ik heb me daar. Rode kapje heb je gedoucht. En daarom groot. Dan ben ik wel stom. Dinkel bel op. Potje dood. Of Freddy Crew. Of Shakina. Ik heb Shakje gezien, ja. In de film. Maar roodkapje kom aan met zijn naam. Ik heb vragen, ik heb geen namen. Maar ik heb maar de daden, maar ik heb wel wat vragen. En de roodkapje, hij zie zombies op zijn straat. En hij pitje dood, en was verliefd op roodkapje. En was pitje dood, was zo groot. En krijg ik morgen brood, want de cent is te. Word ik groot, krijg ik brood, krijg ik hoop, en ik hoop. Maar ik weet wat ik morgen en morgen wat ik hoop. Ja. 2K, 2 L, 2 pil, 2 twil. Pinkelbel, want ze tellen me op L. Topbel, ik heb XL. En ik voel geen seks, maar ik heb de XXL kleren. Kom maar kamerteren, jullie zijn aan het amputeren. Ik ben het aan het leren, en ik ben aan het leren. Chatten op de computers, het zijn allemaal mijn chatten. En iedereen wil mijn chatten, en iedereen zegt schatje. En op het Facebook zeggen schatje. Julia en de meisjes komen naar mij, want ik blaas naar de naam. Ik ben gangsterwit, nou die dame daar, zo wordt dat, ik zeg maar, wie is pitje dood, ben ik niet, ik ben groot, maar ik ben morgen stom, maar ik ben morgen dood. Dus ik ga de thee, maar ik maak de rest thee. En dat met de pitje dood, met roodkapje. Op mijn videoclip en de rap, draag roodkapje, bling blings aan. Een vrouw met bling blings aan, no precies. En vrouwen zijn hooliganen, Tinkerbell. En Jonathan heeft mijn eerste lief, of mijn ex lief. En de XXX, hij is toch een heks. En die heks kent roodkapje. Tot de no, krijg je roodlapje. Zeg niet je aan je ooit en je dacht, ja. Ik ben pitje dood en ik blijf als een man komen. Ja. Praat u nog? Ik kan nog heel zeker niet zijn. Als pitje dood ooit komt,
maak jullie groot en ik heb voor jullie brood. En dat je aan de kook, nigger.